is dit. Maar er is ook geen audio opgenomen. Hoi en leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op het kanaal Drava Zenit. Mijn naam is Nienke en ik ga deze vlog vandaag eerst even beginnen met een unboxing. Want ik heb een leuk YouTube gerelateerd pakketje binnengekregen. Dus die ga ik eerst even openmaken en daarna gaat deze vlog morgen verder als ik op stal ben. In wat hierin zit is dit. Een nieuwe GoPro. Ik had het van de week volgens mij al uitgelegd in een video. Dat ik er dus één heb, maar dat ik daar gewoon dat er best wel wat nadelen aan zitten. En dat ik er een nieuwe wilde gaan kopen. Maar ik had het niet gedaan, maar ik heb het nu dus wel besteld. Ik heb de GoPro Hero 10 besteld. En deze was €299. En ik heb deze nu vooral besteld omdat we dus niet komende week, maar de week daarna gaan we naar Texel. En dan ga ik daar ook een strandrit maken. En ja, als ik toch een nieuwe GoPro wil gaan kopen, dan kan ik hem natuurlijk net zo goed dan ook al meenemen. Dus daarom heb ik hem nu gekocht. En wij gaan ook in januari gaan we naar Lapland. En ik ga daar ook paardrijden, maar we gaan ook een husky safari doen, sneeuwscooters en zo. Gewoon allemaal coole dingen. Dus dan wil ik denk ik ook even zo'n harnas kopen, want ik zal niet overal een helm bij op hebben. Maar ja, dat zijn natuurlijk ook hele gave dingen om met een GoPro vast te kunnen leggen. Dus dat waren voor mij wel de overwegingen. Ik dacht, ik koop nu toch een nieuwe. Ik heb hier de GoPro zelf en kabeltjes. Dit is een mount die ik zo op mijn cap kan plakken. En dan is dit natuurlijk de GoPro. Het is dus de GoPro Hero 10. En ik heb dus deze genomen omdat de 11 en 12 vond ik te duur. 12 is volgens mij ook nog niet uit. Die komt volgens mij deze maand uit. En de 9 die was €14 goedkoper. Dan denk ik, ja, dan heb ik liever een nieuwe als het toch maar €14 scheelt. Dus dan is dit mijn nieuwe GoPro. En dan was dat de unboxing van mijn nieuwe GoPro. Nou, Nienke van het editen hier. Even een mededeling voor deze video. Ik kom er nu met editen achter dat voor een hele hoop clips van deze video mijn camera op een verkeerde stand stond. Waardoor alles in slow motion is opgenomen. En dat kan ik allemaal wel versnellen, dus dat is nog niet zo'n probleem. Maar er is dus ook geen audio opgenomen. Dus in deze video zal ik waarschijnlijk her en der een voice-over doen. Een aantal dingen wil ik sowieso met muziek doen. Maar er zijn ook een aantal dingen waar ik wel gewoon iets over wil vertellen. Dus dat is echt wel heel jammer. Ik heb de fout gevonden en ook weer opgelost. Maar ja, voor deze beelden kan ik daar dus helaas niks meer aan doen. Dus waar nodig zal ik een voice-over invoegen. Maar dan weten jullie dat dat de reden is waarom het geluid misschien een beetje raar is. We zijn ondertussen op stal. Iris gaat vandaag dus grote schoonmaak doen. Of in ieder geval een soort van grote schoonmaak. We zijn met z'n drieën. Iris is al begonnen met de hooinetten met de hoge drukspuit. En als het goed is ga ik nog zo'n stallen doen en de hooi bakken. Martin is er ook bij. Dus ik ga je meenemen vandaag. Nee, ik ben ook al goed bezig vandaag. Hier hangt al een zeil. Ja, je hebt begonnen met stallen natuurlijk helemaal. Nee, ik heb de... Oh, deze stal is leeg. Kijk de pinkertafel. Die was groen. Nou is die hout. Dat was wel heel satisfying geweest. Dat was heel satisfying. Hoe lang ben je al bezig? Tafel heeft ze ook al gedaan. Half negen of zo. Oh, dat was net. Half elf. Dan ben je al 2 uur bezig. En net de altijd zo. De 2 hooibakken zijn leeg. Zo. We hebben al 2 hooibakken hier staan. Nu moet ik dadelijk even een derde halen, maar die is nog niet leeg. Dus we gaan even kijken hoe we dit handig kunnen aanpakken. Ik denk dat ik ondertussen even wat netten voor de paarden opgehalen, want dan opgehangen, want zijn ze hopelijk wat rustiger.
Nou, er gebeurt een hoop hierachter. Hier is de stal aan het schoonspuiten. We hebben nu twee bakken gedaan. De derde bak bewaren we even tot morgen, want dan hebben ze in ieder geval nog één bak. En ik ga verder gewoon een hoop netten ophangen. Is alles is redelijk droog gehouden. Iris heeft alles redelijk droog gehouden, behalve zichzelf. Ja. Dus netten zijn dan gedaan en deze twee bakken zijn gedaan. Dus die staan nu te drogen, want ze moeten natuurlijk wel droog zijn voordat er weer hooi in gaat. Dus daarvoor staan ze lekker in de zon en hopen dat ze snel drogen. En dan ga ik verder met hooi voeren. Nou, vanaf dit beeld moeten jullie met een voice-over doen. Martin is hier een plankje terug op de kist aan het zetten. En ondertussen is de vlag van Hoefijzer die buiten stond, heeft een aanvaring gehad met de limousine. En dat heeft hij helaas niet overleefd. En ondertussen gaat Martin weer door met het plankje erop zetten. En het plankje was namelijk was afgevallen en moest er toch weer terug op. En ondertussen heb ik Xander bijgehaald. Ik moet nog even wennen aan het opnemen van een voice-over. Dus ik ga er zo denk ik ook gewoon muziek onder zetten. Want ik hoef dit niet allemaal aan jullie uit te leggen. Voor die duidelijke uitleg. Er stond een limousine bij ons op stal. Omdat er voor Fenna een kindje van Make-A-Wish was. Normaal gesproken staan er bij ons geen limousines. Dus dat mochten jullie afvragen waarom er in godsnaam een limousine bij ons op stal staat. Ik ben de laatste tijd dus weer wat meer met Sen bezig. Probeer ik in ieder geval. In eerdere video's hebben jullie al wel kunnen zien dat hij onder het zadel dat ik daar een beetje over twijfel. Omdat hij een beetje zijn rug wil opbollen. En dat doet hij natuurlijk niet met een reden. Want een paard kan niet praten. In ieder geval in veel gevallen luisteren wij gewoon niet. Want dit is natuurlijk voor hem ook een manier van praten. Dat hij zijn rug opbolt, daarmee wil hij mij iets vertellen. En dan is het aan mij om te luisteren en te onderzoeken wat er aan de hand is. Maar om die reden trainen we nu vooral op de grond. En hij had nu wel weer een paar dagen vrij gehad. En nu gingen we dus even longeren. Voordat het zo warm werd, had Iris hem ook een keer gelongeerd. Maar toen liep zij er tegenaan dat hij op de linkerhand dat hij eigenlijk niet echt vooruit wilde. Als ik dit aan het opnemen ben, zijn de beelden heel haperig. Maar ik hoop dat in de echte video niet zo is. Maar hij wilde dus niet echt op de linkerhand lopen. En ik had nu eindelijk weer tijd, dus toen dacht ik, kom meteen even kijken of hij dat bij mij wel doet. Want als hij dat bij mij ook niet doet, dan is er lichamelijk waarschijnlijk iets aan de hand. En als hij het bij mij wel doet, dan ligt het waarschijnlijk aan Iris. Verder niet op een negatieve manier, maar ja, met lichaamstaal en de communicatie kan natuurlijk een hoop fout gaan met een paard. En Iris is dus mijn verzorgster van Zen sinds ruim een half jaar, denk ik. En daar ben ik heel blij mee, want ik heb door de week niet altijd tijd om hem alle aandacht te geven die hij verdient. Dus daar helpt Iris dan mee. Nu was Iris ook op stal. Dus ik dacht, we kunnen het mooi even met z'n tweeën doen. Dan kan ik meekijken. Ik heb Sen min of meer leren longeren. Want toen hij bij mij kwam, kon hij alleen stilstaan en draven aan de longe. En best wel hard draven met zijn hoofd in de lucht. Dus ik heb wel echt hem geleerd om op een fijne manier aan de longe te lopen. Maar ja, dat heb ik natuurlijk wel op mijn manier geleerd. Op mijn lichaamstaal. En Iris moet nu een soort van mijn manier leren. Dus dat is nog niet altijd makkelijk. En je ziet soms ook dat hij een beetje naar binnen wil knikken. Een beetje een krul wil trekken. Dat komt volgens Romy, huisman van wie ik les heb, komt dat ook vanuit zijn achterhand. Hij heeft ook artrose achter. Dus dat is gewoon iets wat me oefenen. Je ziet hier dat we hem even belonen, dat hij snoepje krijgt als hij het goed doet. Maar dat is gewoon iets waar we mee bezig zijn, om dat te verbeteren. En daar lopen we gewoon nog tegenaan. En je moet natuurlijk ook realiseren dat Zen afgelopen 2 jaar amper getraind is. Dus hij is in die zin nog heel erg ongetraind. Ik weet niet meer precies wat ik hier allemaal aan het vertellen ben. Maar ik had besproken met Fenna dat zij misschien een keer op Zen wilde met een berbikpad. Omdat ik dus benieuwd was of hij zich opbolde vanwege het zadel of vanwege zijn lichaam. En ik dacht, als we met een berbikpad kunnen kijken of hij het dan ook wel of niet doet. Als hij het dan niet doet, ligt het dus aan het zadel. Maar ik zit zelf niet stevig genoeg op een berbikpad. Dus daarom wilde ik dat niet doen. En toen had ik het daar met Fenna over. En toen dacht Fenna, dan ga ik er wel op. En dat was al een paar dagen eerder. Maar nu kwam Fenna aan en ik dacht, misschien kan Wilfena nu dan even op. En dat wilde ze wel, dus dat was super fijn. Dus we hadden even haar berbikpad erop gedaan, want ik heb geen berbikpad meer. En we waren hier volgens mij wat grapjes aan het maken over Fenna's famous last words en zo. Fenna die heeft dus nog nooit op Zen gezeten, dit was de eerste keer. En dus sowieso dus in de afgelopen 2 jaar is dit nog niet eens de 10e keer dat er weer iemand op zit. Dus het was allemaal een beetje raar natuurlijk. En Zen is ook een draver, wat je wel kan verwachten van mijn kanaalnaam. En dravers hebben ook gewoon net even wat andere gangen dan andere paarden. Dus dat was voor Fenna natuurlijk ook wennen. En je ziet ook dat Zen het hier al een beetje spannend vindt. Ze hebben hem ook echt wel alle tijd gegeven om even daaraan te wennen.
Dat ga je zo ook nog zien hoor. Want het is natuurlijk, nou, Fenna die had moeite met erop komen met, met het krukje. Dus uiteindelijk heb ik een ander krukje gepakt. Want Zen is toch wel 10 centimeter groter dan Fenna, haar paarden, ponies. Maar uiteindelijk is het erop gekomen. En het doel voor nu was dus echt, mijn onderzoekvraag was, wil hij draven? Of hij zich opbolt of niet. Want als hij het nu niet doet, dan ligt het waarschijnlijk aan het zadel. En als hij het nu ook doet, dan ligt het aan zijn lichaam. En zijn osteopaat komt sowieso in oktober. En de zadelmaak komt ook in oktober. Maar ja, ik wilde dus gewoon daar even uitsluitsel over. Je ziet nu dus ook dat Zen nog steeds best wel wat spanning heeft. En daarom geven we hem ook nog even de tijd. Hij krijgt nog een snoepje, we aaien hem rustig. En we praten natuurlijk ook tegen hem. Alleen dat hoor je dus niet omdat de audio weggevallen is. Maar hij krijgt echt wel even de tijd om gewoon even tot rust te komen. Even te wennen aan de situatie. Want hij heeft het sowieso met rijden. Heeft hij het best vaak dat hij eerst spanning opbouwt. En ik denk dat het beter wordt als hij meer gereden wordt. Maar hij wordt nu dusdanig weinig gereden dat hij eigenlijk iedere keer weer gek is. Dus hij krijgt hier ook gewoon rustig even de tijd. Als je trouwens denkt, wat zoekt hij met zijn staart? Dat is gewoon op de vliegen. Maar ja, we kijken hier. Je ziet nu dat hij een beetje gaat kouwen likken. Dat zijn toch een soort van kalmeringssignalen. Dat hij een beetje aan het loslaten is, die spanning. Dus ja, we hebben wel even gewacht op zoiets. Want hij kan best wel anders in zijn hoofdje gaan zitten. En nu was hij er wel weer bij, zeg maar. Dus toen zijn we gaan lopen. Eerst nog even alle ponyritje op de manege of op de kermis. Daar heb ik nu even meegelopen, omdat Zen het gewoon een beetje gek vond. En het was natuurlijk voor Fenna ook wel anders. En Zen is super braaf. Maar ja, het is gewoon toch een ander paard. Hij beweegt anders. Ik weet ook niet hoe Fenna reageert. Want in de 4 jaar dat ik hem heb, heeft er in de eerste paar maanden hebben er 2 andere mensen opgezeten. En sindsdien heeft er gewoon niemand meer opgezeten, behalve ik. Dus dat is voor hem ook wel even gek. Maar ja, het ging eigenlijk best wel goed. En Fenna merkte ook wel dat hij best wel aan mij plakte. En toen zei ze ook al van ja, als we nu gaan draven, dan moet je meerennen. En ik weet dat Zen dat waarschijnlijk heel eng zou gaan vinden. Dus ik had zoiets van, dan moet ik wel even iets meer afstand van hem gaan nemen. Dus ik ga nu ook al steeds verder van hem weglopen. Zodat het draven, ze dat gewoon zonder mij kunnen doen. Want Zen vindt het altijd best wel spannend als ik meeren. Nou ja, hier gaan we dus draven. Je ziet dat hij begint een beetje onwennig. Maar ja, het is natuurlijk voor Fenna een paard wat ze niet kent. Het is voor Zen ook weer even wennen. En hij heeft dus ook gewoon wel echt een draverstaf. En de osteopaat komt ook nog steeds. Ik denk dat hij ook nog niet helemaal lekker in zijn vel zit. Maar daar zijn we dus mee bezig. En Fenna die deed eigenlijk helemaal niks. Die hield gewoon contact en die zat erop. Want ik wilde alleen maar weten, draaft hij? Ik heb wat stukjes uitgeknipt die niet heel duidelijk, ja, waarop je eigenlijk niet zoveel zag omdat het te ver weg was. Maar hij draafde. Hij boelde niet op. Dus ik was heel blij om dat te zien. Ze dus probeerde ook nog even de andere hand. En er zitten ook echt wel nette stukjes bij. Je ziet wel dat Zen heel snel achter de loodlijn duikt. Dat heeft echt niks met Fenna te maken. Maar het is ook zijn onbalans en zijn niet getraind zijn. Dat is wel iets waar hij invalt. Op dit moment is het nog vaak of zijn hoofd omhoog of hij valt een beetje in die krul. Dat moet gewoon met meer training. Moet dat beter worden. Hij moet sterker worden in zijn achterhand. Maar ja, ik wil wel even ook duidelijk maken dat Fenna hem echt gewoon alleen maar licht contact heeft. Dus het is niet dat hij hem in de krul zit te trekken. Dit is echt hoe hij gewoon reageert. We hadden ze dus al even gelongeerd. Dus ik denk dat Fenna er echt maar een minuut of 10 op heeft gezeten. Dus dat is echt, ik wil puur even linksom, rechtsom even kijken of hij wilde draven. Hij wilde dus gewoon draven. Dat was een beetje onwennig. Ook omdat hij dus een berwick pad niet gewend is. En ik kan me wel voorstellen dat het toch anders voelt op zijn rug dan met een zadel. Ook al zit Fenna dus wel echt stevig in. Want ik zit daar dus helemaal niet stevig in. En toen ik hem net had, heb ik een paar keer met berkpad geprobeerd te rijden. Maar hij voelt dan dat ik niet stevig zit. En hij heeft ook niet zo'n goede balans. Dus dan durft hij eigenlijk helemaal niet te lopen. Dus ik dacht, ja, als ik het zelf ga proberen, dat is gewoon geen goede maatstaaf. Maar ik heb nu ondertussen wel besloten, nu ik dit gewoon goed zag gaan, dat ik het binnenkort dus zelf ga proberen met Janina berkpad. Want die heeft aan de voorkant en achterkant ook nog een steuntje. Dus dan ga ik in ieder geval gewoon het stapwerk met hem doen en misschien een beetje daaraan laten wennen en zelf ook daarmee oefenen. Nou, en dan wordt nog even uitgebreid geaaid en beloond, want hij heeft het super goed gedaan. En na dit gezien te hebben, durf ik ze echt wel op te vertrouwen dat het zijn zadel is wat niet goed ligt en waardoor hij zo opbolt. Dus wat ik al zei, de osteopaat komt sowieso nog, maar het voornaamste probleem is denk ik toch zijn zadel. En de zadelmaker heb ik nog geen afspraak mee, maar daar heb ik al wel contact mee. Dus die komt ook sowieso nog. En totdat de zadelmaker geweest is, gaat de zadel dus ook niet meer op. Dus
dat was even wat ik jullie daarin mee wilde delen. En dan ga ik nu nog even Zen afzadelen. Ja, of Berwick petten. En dan ga ik gewoon weer even een muziekje onderzetten. Show you what a good time looks like. You can't do better.